We praten hier over de 20e editie van de fieldrit, de Centrum Cross. Een begrip voor zou in Friesland. Nou, de omstandigheden, haast in uren en dat zal haast elk moment kan het wijzen. Zal de vrouw die losgaan hier in Ruisterveen. De omstandigheden zijn vrijwel ideaal. Het is net echt koud, er staat een stevige wind. Ja, en het parcours hier in Ruisterveen, dat zou wel wat te lijden van het ruimwetter van de laatste dagen. Maar ja, het is veel te rijden en je ziet het peloton. Het zijn er ongeveer zo'n 34 vrouwen die show hem nou oer de finishstreek in. Het startschot van deputaire Tineke Schokker. Ik had net jet, maar dat had grif klonken. We nou joggen, nou en dan komt het regen stik aan. Dat is hier. Daar had ik wat lusten op het parcours maken. Dan is de fietswisselpost aan op het einde van de oude ijsbaan. Dus is er die vlag. Als ze daar jocht van gaan, dan gaan ze de post in en dan ben je dus ook verplicht om te wisselen. Dan ben je verplicht om te wisselen, ja. En dan staan ik al die grote spuiten om die fietsen weer te krijgen. Het auto spuiten, want dat is wel nodig dan. We zien even naar de startlist. Ik zou al 34 vrouwen. Die mooi vanzelf Marianne Vos, mooi nummer 1. De lijst hier in woensdag ik altijd. En die had een beetje een drege opstart van het seizoen. Want nou, dat hele drok hier doet ze dus en wereldkampioen in het veldwaard. En ik vanzelf goed presteerde op de waai. Maar geen wereldkampioen waard. Dat kon ze in Pontevedra in Spanje dus net redden. Daarna had ze voor dadelijk zijn lang schoft in Lasco om net wedstrijden te fietsen. En ze is net als mij op 21 december, dat is net zo lang lien, is ze begonnen weer met het veldrijden om klaar te wijzen voor het NK. En vanzelf begin februari het wereldkampioenschap in Tabor in Tsjechië. Want daar wil Marianne Vos en we zien nou ja, al op kop rijden. Alleenig is ze in het veld. En ik heb ik heel goed zien hoe dreig het hier is. Marianne Vos, die doet dat gewoon uitstekend. Marianne Vos heeft een kleine voorsprong. Ja, 4 meter vastsprongen op haar ploegmaat Lucinda Brandt. Toch echt naar Anna van der Breggen, die ook uitstekend doet. Hier dus in Ruisterveen. Dat de rondje net goed bijhult. Net als mij is dit de tweede rondje ook het goed ha. Ik denk het al. We zien dat ze sterk is. Hier zoekt even de hogere stukken op. Om zo de snelheid erin te kunnen houden. Die is nog nu met Marianne Vos met een lichte voorsprong. Ik denk dat Lucinda Brandt dat het brekt. Dat de verwachte winnares, hoe voorspelbaar dat het is, dat hij nou de zakken erin zet. En dat ze los is van haar ploegmaat Lucinda Brandt. En dat Marianne Vos dus nou onderwijs is naar de eindstreek. Het finish kleed. Dat had ik wat les van de Huddewien. En daar komt zo'n Marianne Vos voor de zonde keer. Winst Ruisterveen. Nou, zo'n mooi klokken kennen, maar dat ben ik zelf weer te let. Hoeveel vastsprong wat ze had. Natuurlijk de handen op elkaar brengen. Voor de schitterende nummer 2 van Rabobank Cliff. Uw applaus, dames en heren. Lucinda Brandt.